Dames en heren, goedemiddag. Mijn naam is Klaas Staat, ik ben bestuurslid van de stichting HCCL. Neem aan dat dit kan werken. Het zal je maar gebeuren. John Franke was als jongeman een veelbelovend atleet. Maar door één verkeerde beweging kwam hij in bed te liggen met een dwarslezing. En eerst is er dan behandeling en is er revalidatie en daarna kan je je leven inrichten in een wereld die jij niet kent. En een wereld die niet is aangepast aan jouw beperking. En dat kan gebeuren door een ongeluk, maar dat kan ook heel gelijktijdig, heel gelijkmatig gebeuren. Door bijvoorbeeld een ziekte of ouderdom. Heel langzaam merk je dat je in een wereld leeft die jij niet meer kent. Wij hebben onderzocht dat alleen al in Parkstad 44.000 mensen wonen met een beperking. En die mensen hebben dezelfde behoeften als ieder ander. Het zijn gewone consumenten, zo u wil. Alleen het aanbod is niet afgestemd op hun behoeften. Zeker niet voldoende afgestemd. Zij willen net als ieder ander, zelfstandig, op hun moment, genieten van het leven. Maar ze willen wel de zekerheid dat wat er wordt aangeboden, dat er ook is. Ze willen eigenlijk een garantie dat het aanbod zo is zoals het wordt aangeboden. En als dat aanbod daar is, dan zullen ook hun geliefden en hun kennissen daarvan gebruik maken. Als je dat op je door laat dringen, dan hoor je eigenlijk maar één ding. En dat is dat mensen met een beperking de regie willen over hun eigen leven en dat met hun dierbaren willen verkennen. En wij willen ze die regie geven. De regie op het gebied van vitaliteit, hospitality en entertainment. De technologie hebben we daarvoor een deel al voor ontwikkeld. We willen een digitale community inrichten voor mensen met een beperking. Dat is het hart van ons idee. En daardoor ontstaat een groep mensen die op zoek is naar een aangepast aanbod. Een aanbod op het gebied van hospitality, vitaliteit en entertainment. En zoals ik al zei, die groep mensen is niet beperkt tot de mensen met een beperking zelf, maar daaromheen zit een hele grote groep mensen die mensen begeleidt. Hulpverleners, mantelzorgers, familie, vrienden, maar ook professionals die samen met hun van een onbezorgd leven willen genieten. En die community die beperkt zich niet tot de regio Parkstad of Zuid-Limburg, maar dat gaat over internet wereldwijd. Daarnaast willen we ook een community inrichten van bedrijven. Bedrijven die producten aanbieden, die zijn afgestemd op de behoeften van mensen met een beperking. Nu kunt u het misschien niet helemaal lezen, maar wij denken aan MKB-diensten, zoals mobiliteit bijvoorbeeld, personal assistant, toerisme, sporten, maar ook hotel, concert en wellicht gewoon shoppen in de stad. Die community waar aanbieders die bevindt zich in eerste instantie in Zuid-Limburg. Dat is de regio van waaruit wij werken. En wij willen die twee communities verbinden in een platform, een digitaal platform. En in dat platform worden diensten en producten aangeboden en vragen en behoeften weergegeven. En binnen dat platform zullen de diensten worden geleverd en verkocht. Wie zijn wij? Wij zijn na heel veel gesprekken met onder andere Van Frank en heel veel anderen bij een stichting opgericht, Stichting Human Care Community Limburg. En wij willen mensen met een beperking een leven zonder drempels aanbieden. We zijn al de hele tijd bezig, achter de schermen, heel veel gesprekken gevoerd, heel veel goodwill gekweekt. We hebben ook een heel nieuw concept ontwikkeld. En nu is het tijd om achter het gordijn vandaan te komen en daarom sta ik hier. We zijn geen filantropische instelling, we zijn een groot bedrijf, alleen we willen niet beoordeeld worden op aandeelhouderswaarde, maar op maatschappelijke relevantie en daarop een stichting hebben opgericht. In ons serviceconcept gaan we uiteraard op commerciële basis exporteren. Alleen om te beginnen hebben we content nodig. En daarom hebben wij u nodig. Wij hebben u nodig om basiscontent te kunnen vullen in onze communities. En daarom vragen we. Wie wil samen met ons aanbod verrijken en daarmee dan ook zelf
business genereren. En ik vraag u ook, wie wil ons helpen om de mensen met beperking aan ons te bieden? Dank u wel.